Beste kijkers van Omroep ZVL. Allereerst voor iedereen de beste wensen voor 2025. Op heel wat plaatsen in Nederland is de nieuwjaarsduik afgelast vanwege de wind, het slechte weer. Maar hier in Walshoorde gaat hij gewoon door. Op deze eerste dag van het nieuwe jaar is het voor de 11e keer volgens mij dat de traditie is om die nieuwjaarsduik te doen en met z'n allen de Westerschelde in te duiken. Ik zie dat al veel drukker wordt hier. We gaan eens een kijkje nemen wat al die mensen bezielt om in dat koude water te gaan. Gaan jullie mee? Nou, ik heb Johnny bij me. Johnny is van de organisatie. Hier van de. Want er zijn natuurlijk veel meer, hè? Oké. De hoeveelste keer is de nieuwjaarsduik? 11e keer. 11e keer. 11e duik. Ja. En hoeveel deelnemers hebben er? Ingeschreven 164. Johnny, en hoeveel graden is het water? Ik heb nog niet eens te kijken. Nee, het is wel nat, eigenlijk gezien. Het is nat, maar voor de rest, ja, een graad of 6 denk ik. Kun je dit. Geweldig. Dankjewel, hè? Oké, zonder dank, hè. En plezier, hè. De hoeveelste keer doen jullie mee? Eerste keer. Oh, spannend! We zijn niet, tweede keer. Oké. Nou, zo direct de warming-up en dan het koude water in. En dan glühwein. Oh ja, zeker. Van Eest. Succes! Dankjewel. Goedemiddag. Wie van jullie gaat er het water in duiken? Wij? Ja? Oh, stoer hoor. Oh. Dan moet je een beetje warming-up doen. Ja. En hoeveelste keer ga je erin? De eerste keer. dat is de eerste keer. Ja. Mijn ook. Dankzij mij. Oké. Ben je er zelf ook alles in doen? Ik wil het al jaren. Ja. Nou, ze biedt de warming-up. Veel plezier. En oppassen, hè? Oké. Hey, hoeveelste keer doe je mee? Vanaf het begin, volgens mij is het nou de 11e editie geloof ik. Dus voor mij is het al de 11e keer straks. Oh, dit is bij mij de 3e keer. Ja. Ja. Oké, nou succes hè. Dankjewel. We gaan het zien hè. Ja, zeker. Dat komt helemaal goed. Nou, goedemiddag jullie. De beste wensen. En jullie beginnen het jaar al lekker. Ja, tuurlijk. Dat doen we elk jaar. Dus, Traditie. Elk jaar aan meegedaan. Nou, niet vanaf het begin, maar ik denk nou 87e keer. Maar ik vraag me eigen altijd af, hoe gek moet je nou eigenlijk zijn om in dat koude water te duiken? ja, we doen daar in de zomer ook een hele zomer in het water duiken. Dus het is niet heel veel anders. Het water is alleen iets kouder. Oké, nou ik wens jullie heel veel succes en veel plezier hè. Nou, ik heb hier een groep mannen. Dat zijn de echte. Ja? Waar komen jullie vandaan? Axel, En hoe gek moet je nou zijn om in dat water te duiken? dan moet je wel goed gek zijn, moet ik zeggen. Het is redelijk fris hier. Ik dacht een beetje wennen aan de kou, maar nou, toch niet, nee, dat is niet slim. Dat is niet slim. Dat is traditie, hè? Dat is traditie. Dat is traditie. Daarom. Oké, nou veel succes hè mannen. Ja, dankjewel. Houd ervoor hè. We gaan kijken. Mevrouw, u gaat in het water zo direct? Ja, ik ga het voor de eerste keer eens proberen hoor. Oh, ik dacht u gaat langs de kant staan, want er is geen groter vermaak als leedvermaak natuurlijk. Maar dat gaan we eens een keertje meemaken. Hè? Ik was er al jaren van plan Ja. en dan heb ik een keer doorgepakt. Dan gaan we het doen. Ja. Nou, er zit niet veel stroming, maar ben je niet bang om in Vlissingen aan te komen? Nou ja, ik zie wel dat hij weer die kant op zit. Nee, dat gaat wel goed komen hoor. En ik hoor dat er ook duikers zijn hè? Ja, er liggen 2 duikers al in het water. Ja, nee, dat komt goed. Die houden jullie wel in de gaten. Prima. Ja, veel succes hè? Dankjewel. We gaan het zien. Dank je. Ben je er klaar voor? Ja, zeker. Zeker. Ga je hierin? Met water? Nee. Maar dan zak je gelijk. Ik zit hieronder in mijn badpak. Dus ja, ben benieuwd. Ja, want anders zak je gelijk helemaal weg Het natuurlijk. is de tweede keer dat ik het doe hoor. Dus vorig jaar maar er stond er niet zoveel wind. Dus
Ik hoop dat het wel meevalt. Gaat u ook in? Jawel, ik ben de vader. Dat is voor de tweede keer ook. Dus, Hoe gek moet je nou toch zijn, hè? Tuurlijk, met heel de familie. We zijn met heel de familie van de partij. Allemaal gekkies. Allemaal gekkies. Alleen maar plezier. Nee, ik kom kijken. Oh ja, geen groter vermaak als leedvermaak. Ja, een beetje wel eigenlijk. Hè. Maar het is maar 2 minuutjes en zo te zien gaat het ook niet heel ver zijn. Nou, en ik heb hier nog een paar leutige dames. Goedemiddag. Nog de beste wensen. Hetzelfde. Waar komen jullie vandaan? Uit Hulst. Oh, uit Hulst. Oké. Thuiswedstrijd, Walshoorde. Ja. Zo, oké. En iemand heeft jullie opgeheven of zo? Of? Die zat in ons kerstpakket. Oh. Die hebben we van onze directeur gekregen. Bedankt Walter, die neemt afscheid eind januari. Dus we dachten met z'n allen, we gaan in de schort het water in. Beetje ludiek. Ludiek, hè? Dat je dit Ja. verhaal doet. Ja. Oké. Ze biedt de warming up en dan een derde soep of een gluwijntje of zoiets. Gluwijntje, hè? Gluwijn. Zeker, gaan we zeker doen. Veel plezier, hè? Dankjewel. Doe goed, hè? Ja. Nou, dames, gaat-ie? Ging-ie? Ja, zijn nou helemaal onder geweest? Helemaal onder geweest, ja zeker, absoluut. Goed zo. Oh, stel het niet, toch? Nee, dat telt het niet, nee. Nou, stoer op. Ga je lekker aankleden. Lekker fris? Heel fris. Dan ben je weer helemaal wakker. Oh, dat was ik al. Nou, leuk hoor. Ja, zeker. Met heel die ploeg. Oh, dat is wel gewend. Nou, succes. Dankjewel. Ja? Ja, het is echt heerlijk. Is het niet te zout? Nee. Oh, maar je bent wel aan het vernikkelen nou, denk ik. Ja. Ja, ga
Nee, lekker aan. De koudste editie is van, die wij meegemaakt hebben. Qua water. Nou gaan jullie lekker aankleden of omkleden bedoel ik. Hè? Gaan we zeker doen. Nou, stoer hoor. Toppie. Het moet eruit, hè? Ik moet eruit! Ik moet eruit! Dus ja, goed, er zit niks anders op, maar het was lekker water. Ja? Dus ja, goed, het is nou lekker. Oeh, sorry. Maar ja, goed, het was goed. En nee, maar als je er een beetje onder blijft, dat is een beetje het geheim. Nou heb ik geen kou. Nou tintel ik helemaal. Ja. Maar kou heb ik dan. Dat is goed voor... Nou, geniet ervan. Had om een chocomelk. Tot carnaval zou ik zo zeggen. Ja, dat komt helemaal goed. Nou, ik heb weer een van de duikers. Heb je iemand moeten redden? Nee, gelukkig niet. Gelukkig nog nooit eigenlijk. Oké. Dus wij proberen het altijd wel veilig te houden, maar het is altijd wel een fijn gevoel dat er iemand in het water ligt die toch even een oogje extra in het zeil houdt. Dus zeker weten. dat dat gewoon goed is. Ja. Dus ja, voor de rest. Voor ons is het ook altijd weer leuk om te doen. Ja, die is super gedaan hoor. Hey, leuk hoor. Dankjewel. U zit lekker aan een schorobbeler, of hoe heet het? Schrobbeler, ja. Dat heb ik net van een collega. En een soepje, dat wilde niet. Want ja, maar ik ga me zo meteen eerst omkleden als het in de trailer, want het is al hartstikke druk. Ja. Dus maar kou heb ik niet, alles behalve. Okay. Ik wou zeggen, want u komt uit water dan... Ja, het water was redelijk fris, 6,8 graden was het dus. U hebt dat gemeten? Ja, we hebben nou Rijkswaterstaat meet dat, hè? Dus, die hebben het zou kunnen, nou, hoe voet in het water steekt, dat je dat voelt, hè? Dan had ik waarschijnlijk recht weggerend. Nee, hoor, Lijkt terug. Gewoon, heel Spartaans moet je erin stappen en gewoon doen. En het is gewoon op een moment, het is traditie, het is de 3e keer. Oké. En ik verheug me al op de 4e. Dus, Oké, ja, dan moet je nog een jaar wachten, hè? Ja, zeker weten. Ja. Het is lang, hè? Maar het viel mee. Met zomerduik mag misschien ook wel, hè? Met zomerduik. Ja. Oké, nou, zo direct omkleden. Ja, uiteraard. En nog een prettige dag. Ja, insgelijk natuurlijk. En fijne nieuwjaar allemaal. Ja, goeie nieuwjaar nog. Nou, ik vond dat hier weer een hele gezellige boel. We gaan afsluiten met een lekker echte soepje. En dat doen de mensen hier ook. En nog even gezellig napraten. Dank u wel voor het kijken.